Welkom terug en leuk dat je er weer bij bent hier bij een nieuwe peer review alweer van Bier met Menno. Vandaag is het tijd voor een bier review, uiteraard. Ik heb dit bier denk 3 weken geleden gedronken. Ja? Ja, zeker heb ik die gedronken. In de Joopkerk, daar was de Beer Geeks Beat Ales release party van dit bier. Ik was daar met mijn vader en met mijn broer Mark. Maar daar waren ook Biomaniac en Spraakwater. Die waren er ook. En het was een toffe middag. En ik dacht, ik zag hem bij het smaakhuis staan. Ik denk, die neem ik toch even mee. Ook om de stichting ALS toch steeds te steunen. Ze hadden toen bij de Joopkerk in totaal 87.000 euro opgehaald. Mooi bedrag voor de stichting ALS. En ze doen elk jaar een bierbrouwer. Soms hebben ze, ik denk 2 of 3 jaar geleden, als ze 4 bieren gebrouwen met... Voor mij 80 brouwerijen. Ik weet niet precies hoeveel brouwerijen hier aan mee hebben gewerkt, maar dat zijn er heel veel. Het gaat om dit bier. Viva la Vida. Een Imperial Weizen met sinaasappel en Paolo Santo hout. Check. Gaaf etiket, mooi etiket ook. Hij komt met 9,8% aan alcohol. En er staat niet... Staat erop hoeveel brouwerijen er mee hebben gewerkt? Check het logo trouwens even van de Beer Geeks. nee, er staat niet op hoeveel brouwerijen er aan mee hebben geholpen. Maar, dus elk jaar gaan ze een bierbrouwer voor de stichting ALS. Dus als je dit bier ziet, nu al, koop hem om stichting ALS te steunen. We gaan hem nu een review geven. We gaan een glas erbij pakken. Natuurlijk. Want dat doen we elke keer hier bij Bier met Menno. En ik wou zeggen, ik ben benieuwd. Ja, ik ben toch wel benieuwd. Want ik vond hem toen echt wel smaakvol. Ook wel de sfeer in de Joopkerk. Ja, dat zegt ook wel wat. Maar we gaan nu kijken wat ik er nu van vind. We gaan hem inschenken. Uiteraard schenken we hem in. Hè? Uiteraard. En... Maar nog lekker, niet helemaal. Ik ruik het nu alweer. Nou ja, jullie kennen het vooral, hè. Kleur, geur en smaak hier. Kijken van dit bier en wat ik eruit van vind, hè. Uiteraard van vind. We gaan gewoon even kijken wat de kleur. Kleur is oranje. Met een lichte hees, zoals jullie kunnen zien. Ik zal hem even zo doen. Mooie witte schuimkraag. En... ja, een beetje oranje. We gaan kijken wat dit bier van Beer Geeks Beat ALS doet in de geur. Nou ja, weet je wat ik eigenlijk al een beetje verwachtte? Sinaasappel. Sinaasappel. Dat houttoontje komt ook wel in de neus, wellicht. Ja, sinaasappel, fruitig, eigenlijk is dat. En een kleine houttoontje ruik je ook wel in de neus. We gaan gewoon even kijken wat dit bier doet in de smaak. Ik zeg nogmaals, koop dit bier als je hem ziet, want dan steun je stichting ALS. We gaan naar de smaak. Ik zeg, zoals altijd, proost! Ja... Jullie verwachten het waarschijnlijk wel. Sinaasappelproefje, mandarijn, sinaasappel. Zoet, goed zoet, mooi zoet. Fruitig toontje. Dat komt dan door de sinaasappel uiteraard. Romig, ik vind hem ook wel romig in de smaak. En ik moet eerlijk bekennen, met zijn 9,8% aan alcohol, zoals jullie kunnen zien, dat proef je eigenlijk niet. Hij is eigenlijk wel een beetje, hij is gewoon doordrinkbaar. Doordrinkbaar bier. Romig, ook wel volle smaak vind ik. Ja, ik vind het gewoon een mooi bier. Heerlijk bier. Hoeveel kost die? Voor mij, als ik het goed heb, 3 euro nog wat. Voor mij, ik weet niet zeker. Maar ik vind, de sinaasappel gaat er een proefje erin. Proefje. Mooi zoet, fruitig. Het houttoontje. Is ook aanwezig, mooi aanwezig. Ja, ik ga hier geen cijfer geven. En als ik een cijfer geef, dan geef ik het zo'n 10.
puur om iedereen te laten weten, koop dit bier nogmaals voor ALS. Voor ALS. Dat gaan we gewoon doen, toch? Dat ga jij doen. Laat me vooral weten, als je dit bier al geproefd hebt, wat jij ervan vond. En ben ik uiteraard benieuwd naar. Ben ik gewoon benieuwd naar. Doe het. Zet het hier beneden in de comments. Doe. Ik ga ervan genieten. Zoals altijd hier bij Bier Menno. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Like deze video. Ben je nog een abonnee? Hier beneden, hè. Knopje van abonneren indrukken. En dan krijg je elke week sowieso één bierreview hier te zien op het kanaal. Ja, ik ga ervan genieten, mensen. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Ik zeg proost. Ja, ja. En tot de volgende keer. Maar weer.